Mazzel. Ik denk dat door die beelden en de titel het ongeveer wel duidelijk is waar ik het over ga hebben. Ik woon niet meer thuis en in deze video ga ik uitleggen wat er de afgelopen dagen, weken is gebeurd. En waarom ik nu ben waar ik nu ben en wat mijn toekomstplannen zijn. En het is eigenlijk mijn allereerste update video. En je bent geen YouTuber totdat je elke week minstens 1 update video maakt. Maar deze video is totally dedicated aan mij. Het klinkt zo narcistisch als je erover nadenkt. Ik ga eens eerst even uitleggen hoe het nu met mijn moeder is. Want in de video een nieuw hoofdstuk waarin ik alles een soort van uitlegde, zei ik dat ik niet meer thuis kon wonen vanwege de thuissituatie. Maar dat ik mijn moeder wel in goede zorg wilde achterlaten. En ik heb de afgelopen half jaar van loket naar loket, van gemeente, nou niet van gemeente naar gemeente, maar van gemeenteloket naar gemeenteloket gelopen om zorg te regelen voor mijn moeder. Heel veel loketjes die dicht zijn gesmeten, heel veel dead ends. Maar uiteindelijk is het wel gelukt. Nu komt er iemand bij mijn moeder thuis die alles doet wat ik altijd deed. Dus elke ochtend komt er iemand die mijn moeder medicijnen geeft, insuline geeft, ogen druppelt, vraagt hoe het gaat. Elke middag wordt er een warme maaltijd gebracht. En 1 keer per week komt er een schoonmaakster die het huis schoon houdt. En dat waren de dingen die ik altijd deed. Naast ook nog financiën en ziekenhuisbezoeken en alles in het algemeen bij elkaar houden. Voor mij is het enorm fijn dat dat nu allemaal uit handen is, want dat geeft mij een fijn gevoel, een veilig gevoel dat ik weet dat mijn moeder goed zit en dat ik dus zonder me al te veel zorgen te hoeven maken, verder kan met mijn eigen plannen. Als je voor je eigen moeder moet zorgen, en dat doe je al jarenlang, dag in dag uit. Het is je moeder en ik hou van mijn moeder, zielsveel, en ik mis haar nu al. Het werd tijd dat dit gebeurde en ik ben nu blij dat mijn moeder in ieder geval in goede zorg is, dat ik dat los kan laten eigenlijk. Nou, mocht je het nog niet hebben gezien aan het interieur, of je mag deze mensen misschien wel niet kennen. Ik woon op dit moment bij Kevin en Licia. Ik heb nog geen eigen woning. Ik ben helemaal nieuw bij het woning zoeken, huren, baan zoeken. Ik heb dat allemaal nooit gedaan. Ik heb altijd een eigen bedrijf gehad. Ik heb altijd een dak boven mijn hoofd gehad. Maar ik dacht ook, het is makkelijker als ik in de Randstad wil gaan wonen, dat ik daar al ben. Het wordt al makkelijker om een baan te zoeken. Het wordt makkelijker om een woning te zoeken, al weet ik ook nog niet hoe dat gaat. Woningbouwverenigingen, vrije sector, huur, borg. Allemaal superleuke termen waar ik nog de ballenverstand niet van heb. Maar dat komt allemaal goed. Het komt uiteindelijk altijd goed. Kevin en Licia zijn zo vriendelijk om mij in hun huisje te laten de komende tijd. Zodat ik dingetjes op orde kan brengen. Ik heb ook nog een aantal andere woonplekken. Ik ga eigenlijk de komende tijd een beetje switchen tussen huizen en woningplaatsen, woonplaatsen, gemeentes en vrienden. Mijn vorige video die ging over minimalisme. Eén voordeel al enorm bij minimalisme. Verhuizen was bij mij heel simpel. Ik heb maar een paar dozen. In de beelden aan het begin van deze video kon je zien dat ik niet zoveel spullen heb. Dus verhuizen van een naar andere plek is voor mij ook heel makkelijk. En dat hele idee dat dat mijn spullen zijn, dat dat het enige is wat ik bezit, geeft enorm veel vrijheid, flexibiliteit. En dat geeft een heel vrij gevoel. Ik denk dat het voor mij het handigste is dat ik eerst een baan ga zoeken. Ik heb al een aantal ideeën. Sterker nog, ik heb plan A, B en C en D ondertussen. Mijn eerste aim is hopelijk een baan te kunnen krijgen in iets met audio. Het liefst in de nasynchronisatie. Mocht dat als acteur zijn. Wow. Maar als geluidsman of als schoonmaker in de studio lijkt me ook wel helemaal geweldig. Dus dat is mijn plan A. Maar ik vind het ook helemaal niet erg om in een winkel te gaan werken of iets. Want mijn main ding en wat ik het belangrijkste vind is nog altijd YouTube. En natuurlijk blijf ik gewoon YouTube doen. Waarschijnlijk vanaf heel veel verschillende plekken. Maar dat vind ik helemaal niet erg. En nu ik hier bij Kevin woon, misschien dat je me dan ook vaker op Kicksgames weer gaat zien. Mazzel is zo slim af en toe. Die gooit dan de bal onder de bank en dan gaat hij er naar kijken en huilen. En dan haal je hem van onder en dan doet hij het weer. Mazzel is een slimme hond. Maar mijn plannen in het kort zijn dus een baan vinden waar ik net genoeg geld mee verdien, zodat ik een woning kan vinden, zodat ik nog genoeg tijd heb om YouTube te blijven doen. Dan een woning zoeken en dan leven. Wat ik wel nog ga doen, wat super leuk is, eind oktober mag ik in het AI gaan zingen voor een Disney singalong. Dat is iets waar ik ook heel veel voor moet oefenen, want ik heb daar ja op gezegd zonder dat ik weet of ik überhaupt wel een uur lang live kan zingen. Maar ik wil dat heel graag kunnen, dus dan moet je ja zeggen en dan zien we dan wel hoe we dat precies gaan doen. En voor de rest, mijn relatie met de neuzen en met mijn oude woonplaats blijft heel sterk, want mijn hele familie en al mijn neefjes en nichtjes wonen daar. Ik heb al tegen al mijn broers en zussen gezegd, laat vooral vrij van tevoren weten wanneer alle verjaardagen zijn en alle feestjes, want uiteraard wil ik daarbij zijn. En Thee? Ja, thee, dankjewel. Super lief. Dus ik woon op dit moment bij Kevin en Licia. Ik ga de komende tijd nog bij heel veel andere mensen wonen. Ik ga solliciteren, ik ga een woning zoeken, ik ga YouTube doen en over het algemeen gewoon leven.
Want wat is uiteindelijk het doel van het leven, Kevin? We zijn nu net Ted, Lily en Marshall van How I Met Your Mother. Ja, we zijn nou, ik voel me meer Barney. Ik ben meer een Barney. Ja, jij wel. Dus ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze video. En Simeon Kicks Games. We hebben al een video opgenomen samen. Wanneer komt die online? Volgende week. Volgende week. Ik heb hem meegedaan met Mario Kart. Super leuk. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Zwaai nog even, Kev. Ik weet niet eens of je in het shop bent als je daar zit.